En dan lijkt het wel maaitijd, zo'n dag is het, maar die zinnen erbij. Geweldig waar. En dan keer je er nog even op uit. Maar de temperaturen zijn natuurlijk visten te heeg. Ik deze Christ, een groene Christ, maar dat had ik van het grootste pad voor haast heel Scandinavië. Met de temperaturen ik 4 boven 0 is. Wel, bij u is joen en vannacht bewolking, rein, lichte rein. Soms rijdt het even wat meer. Temperaturen zijn 4 van zo'n graden. En waar die hudde wien uit het zuidwesten mij, krijgt zij zo'n zon, kans op wind zitten en waarschuwing voor het verkeer. Morgen, we beginnen met bewolking, misschien hier en daar nog een beetje rein, maar daarna toch het droege waar en hier misschien zelfs nog wel even de zinnen erbij in de midden. De temperaturen 10 graden, meestal wat een hege temperatuur en de wind die zal matig ontkrachtig wezen en komt nog altijd uit het zuidwesten mee. In de joentijd in de nacht zo'n of 8 graden en dat is zo'n of 8 graden te warm. Dan op naar tweede Christdag. Een dag met bewolking, een dag met waarschijnlijk droeg waren wat zo wat hele lichte aanwezen matten. En een dag met nog hegere temperaturen. 11 of 12 graden. En de wind matig ontkrachtig uit het zuidwesten mee. En dan het vooruitzicht. Allereerst deze, een dag met bewolking, maar wel hege temperaturen, 10 graden en droeg waar. Op Waasje, zinnen, bewolking en staan 8 graden. En op Toonsje is het nog altijd mild voor de tijd van het hier, maar staan zo'n graden, de zinnen erbij, dan staat er gewoon een buiig waar type. Ja, en dan is de winter nog altijd een 4 voet. Een noffelijke Christ en tweede Christdag ben ik er weer. En dan moeten we dan maar weer even in het Waasje.